Het onderzoek naar de grutte brand aan de kelders in Ljouwert, oktober verleden jaar, is klaar. De uitkomsten worden woensdag gepresenteerd. Bij de brand kwam een man om het leven. De brand ontstie in een kledingwinkel. Na een week werd duidelijk dat de meewerker van de winkel vervolgen wordt. De oude gebouwen van het Fries Museum aan de Twibbaksmerk krijgen lang omlet een nieuwe bestemming. Er komen bijgelijks appartementen in en een 18e-eeuwse stielkamer. Het IJzingahuis en de consularij staan al een aantal jaren leeg, nadat het Fries Museum verhuizen is naar het Saarland. In het centrum van Ljouwert is een hempplantage oprollen. In een huis aan de Kruisstraat staan er 350 hennenplanten. De politie kwam erachter door een anonieme tip. Vervolgens werd het stroomgebruik in het huis bijhouden. De politie zoekt uit wat de verhuurder van het pand is om de eigenaars van de hempplantage te achterhellen. De potvisk Sil, die het verleden juli onspeelde op Skielge, is waarom in Friesland. In een loods in de Willemshaven van Haas is een preparateur dwande om het bonkerak kleer te maaien om het tentoon te stellen in Haas. Jong, rein- en tongerbuien. Letter vannacht wordt het weer droog. De maximumtemperatuur is 12 graden. Morgen is het 19 of 20 graden, de wind komt uit het westen en het regent.